De gemeente van Dantumediel wil inwoners Shinlitten wat hem afspeelt efter de dwarren van de gemeentelijke politiek. In dit programma nemen we die mee in deze vraag. Rietsleden, wethouders, de burgemeester, een boorde, commissies. Tal van rollen die dijstig dwanen binnen de gemeente te besturen. Dit is Dantumediel in beeld. Een nieuw seizoen van Dantumediel in beeld, waarin we op een nij efter de dwarren van de gemeenterie van Dantumediel schermaaien. En de komende maand vallen we mij de noors in de boeter. Er staan namelijk gemeenteriesverkiezingsvoorden door. Er moet een soort regelen worden. Tinken juridische zaken, neigen hokke regels de zoen de laatste keer verhoren binnen en geen samen terug. Maar er moeten ook een soort praktische zaken in gang gezet worden. Heel eerlijk ben we vorig jaar al begonnen toen we wisten dat de Tweede Kamerverkiezing erom kwam. Ben we al begonnen met het regelen van de stembureaus, bijvoorbeeld het reserveren van de stembureaus voor beide verkiezingen. Dus ben we gelijk vooruit werken op gemeenteraadsverkiezing. Je moet denken aan mensen benaderen burgers voor de stembureaus. Dus mensen moeten zich inschrijven van hey, ik wil weer op het stembureau zitten, ik moet graag helpen. Wat binnen dingen die het regelen worden moeten, dat inwoners van de gemeente eens geen weet van hebben? Nou, ik denk wat mensen het minste sjoggen is de hele voorbereiding van de partijen bij de gemeenteraadsverkiezing. Die ben echt al maanden, weken altijd net maanden binnen bezig met het voorbereiden van de documenten die ze moeten onleveren om überhaupt mee te maken. Daar ben we intern ook weer al maanden mee bezig qua voorbereiding om te zien of we de controle daarvoor goed uitvoeren. Zittend rietslid Hilda Zwart en oud-rietslid Sippie Hielkema lezen uit wat er alle keer nodig is bij het geerstallen van een kandidatenlist en het meidwaan aan de gemeenteraadsverkiezings. Ja, dat is een heel proces. Je moet er natuurlijk net alleen nog de namen hebben, maar de juiste geboortedatum, BSN-nummer, juiste adressen, dat is allemaal van belang. En als je daar iets foutje maakt, dan kan dat nog wel hersteld worden hier met de pennen, maar het moet heel officieel allemaal kloppen. Alle papieren moeten tekenen worden, handtekening met kloppen met de identiteit. Nou, het identiteitsbewijs, alles is van belang en het moet zo creërs mogelijk. Jonken deze tarierings wordt er ook van alles regelen om de verkiezing zichtbaar te maken. De doeken met de aankondigings van de gemeenteraadsverkiezings worden weer overal in de gemeente plaatst. Op die doeken zorgt elke partij waarom die het meedocht aan de verkiezing. Elke partij die het meedoen wil aan de verkiezings levert een listing met kandidaten die door namen van de partij de inwoners vertegenwoordigen willen. Zo. Nou, we komen tot een kandidaatstellingscommissie. Die gaat in gesprek met mensen die graag kandidaat wezen willen en die ik graag in de rie willen. Op basis daarvan maakt de commissie een list, maar de leden bepalen het op een algemene ledenvergadering. Op 8 maart kan stemming in voor die nieuwe gemeenteraad. Fjouwer Lien had zo'n 50% van de mensen die stemmen mochten dat dien. Wist je wanneer je naar de stembus kinst? Nee, echt niet. 18 maart, weet jij wat er dan is? Nee, een normale dag denk ik. Je moet stemmen voor de gemeentelijke verkiezing, toch? Zullen vast de gemeenteverkiezingen waren, dat is net zo moeilijk hoor. En wist al welke partij 10 stem krijgt? Nee, daar moet ik nog even naar kijken wat ik zelf ga doen. Ja, op mijn broer. Nee, nog net. Ik weet wel welke persoon. Dat is wel wat anders, hè? Ja, ik denk het wel. Partij van de Arbeid. Politieke partijen bezieken die via allerhande wegen te vertellen waar ze voor stemmen. Voor kiezers die het nog net weten welke partijen bij haar post, lanceert de gemeente een stemwijzer. Deze helpt die om de politieke partij te kiezen die het beste bij die post. Nou, het is gewoon best moeilijk om te stemmen. Net iedereen weet precies waar gemeente over gaat. En in die stellingen zit eigenlijk in het kwart even, waar gaat de gemeente over en wat vinden de partijen daar nou alle van? En dan moet er meer squallen gebouwd worden, of moet er de gemeente heel zuinig aandoen, of moet er een keep snijden, moet die bleeuwen, of moet het juist net, moet er een sportvoorziening uitbreid worden. Dat zijn de thema's zeg maar, die hier spelen. En daar hebben alle partijen allerlei verschillende antwoorden op. En voor de inwoners is het dus heel duidelijk, kun je het invullen. En dan komt ze uiteindelijk ergens te landen bij de partij die het dichtst bij die staat. En dat willen we natuurlijk graag, dat inwoners echt weten waar ze nou op stemmen.